Stone 13. Zo beschrijf je wat er in de wereld gebeurt. Did you see the news about the charity concert in Great Britain? Zag jij het nieuws over het liefdadigheidsconcert in Groot-Brittannië? Have you heard about the bus crash in New York? Heb je over het busongeluk in New York gehoord? Have you heard about the drone accident in London? Heb je over het drone-ongeluk in Londen gehoord? Didn't you know that the participants raised a record sum for good causes? Wist je niet dat de deelnemers een recordbedrag aan geld hebben verzameld voor goede doelen? Didn't you know that there were huge protests in Russia? Wist je niet dat er ontzettend veel protest was in Rusland? No, could you tell me more about it? Nee, zou je me er meer over kunnen vertellen? No, could you tell me what it was about? Nee, zou je me kunnen vertellen waar het over ging? The drone almost hit Big Ben and it landed in the river. De drone raakte bijna de Big Ben en landde in de rivier. The bus slipped off the road because of bad weather conditions. De bus slipte de weg af door slechte weersomstandigheden. Activists were protesting against nuclear weapons. Activisten waren aan het protesteren tegen nucleaire wapens. They want a ban on wild animals in circuses. Ze willen een verbod op wilde dieren in circussen. On the news they said that the police are still looking for the owner of the drone. Op het nieuws zeiden ze dat de politie nog steeds aan het zoeken is naar de eigenaar van de drone. Newspapers reported that all passengers got out of the bus unharmed. Kranten berichten dat alle passagiers veilig en wel uit de bus kwamen. On the news they said, the charity t-shirts are a real hit among British teens. Op het nieuws zeiden ze dat de liefdadigheidst-shirts een enorme hit onder de Britse tieners zijn. Newspapers reported that the protest was a great success. Kranten schreven dat het protest een groot succes was.